Dames en heren, jongens en meisjes. Welkom op de première van Global Film Factory. Tijdens deze première worden verschillende films, making-ofs en clips vertoond waar Global Film Factory afgelopen jaren aan heeft gewerkt. Een bijzondere première waarin we de mooiste projecten laten zien. Het begon natuurlijk allemaal met de film Ruben en de Ruben Crew. En dat heeft Global Film Factory op de kaart gezet. We beginnen met een ode aan de beste DLP van Nederland. Hij heeft al vele prijzen gewonnen en is natuurlijk winnaar in de categorie Beste Cinematography. Een fantastisch persoon en iemand die onmisbaar is voor Global Film Factory. Een alleskunner die zich optimaal heeft ingezet voor films als Op Slot, Plakband en onze recentelijke topper, De Droomtrein. Hij verdient het en ik ben trots dat ik hem mag noemen. Winnaar, Beste Cinematography is natuurlijk Goof de Koning. Director of Photography is een vak in de filmbusiness. Is eigenlijk cameraman, maar dan net even wat meer. Dus je bent als cameraman niet alleen verantwoordelijk voor het plaatje, maar ook nog voor het lichtontwerp, de kleuren die gebruikt worden in het decor, kleding. En je stuurt de filmcrew aan die met beeld te maken hebben. Ik doe dit werk nu zo'n 25 jaar. En waarvan de laatste 10, 12 jaar als director of photography, onder andere als director of photography. En dan moet ik zeggen dat ik blij ben dat ik die jaren daarvoor ervaring heb kunnen opdoen. En dingen fout heb kunnen doen. Wat voor opleiding heb je nodig als je DP wil worden of cameraman wil worden? Er zijn heel veel opleidingen waar je praktijkervaring kan opdoen, waar ze ook uitleggen hoe de apparatuur werkt en zo. Maar de allerbeste opleiding is toch motivatie en veel, heel veel doen. Gewoon altijd maar bezig zijn met filmen, fotografie en oefenen. Ja, het is inderdaad wel heel handig als je het werk als cameraman wil gaan beoefenen, dat je enig talent hebt. Kijk, ik kan bijvoorbeeld heel slecht schilderen. Ja. Daarom zal ik ook nooit een schilderij maken. Zo zijn er ook mensen die wat minder goed kunnen filmen. Moeten ze gewoon blijven doen thuis, maar misschien niet voor hun werk. Dus het is niet voor iedereen weggelegd. Je moet er inderdaad wel aanleg voor hebben. Ja. En je moet er heel veel plezier in hebben. Een ware aanwinst voor Global Film Factory en natuurlijk al onze films. We gaan nu door met de making-of van een geweldige film die we in 2013 gemaakt hebben, Op Slot. Deze making-of is gemaakt door Bradley, tevens een van de acteurs. This one right here is for the job by the schoolers, the future cougars, the married... Zij neemt op, jee. Ja, ik zit nu in de trein. Met alle mensen om me heen. En ik wil. Zo wel denken. Ik ben nu in de trein. En morgen hebben we een opname, dus vanavond horen wij dus wel wat we hebben. Ik kan echt van alles zeggen, zeg maar voor ook kunnen zijn. Ik kan drama zijn, comedy, alles kunnen zijn. Dus ik ben heel erg benieuwd hoe het gaat zijn. En morgen opname is heel vroeg. En toen waren we ineens op de set. Dus nu echt al een paar uur later. En we zijn dus met z'n allen op de set. Ik zit nu echt in een van de gangen in het fort waar we nu zijn. En die is hier echt super eng. Oh, super. Het script hebben we dus gehad. En dit is een superleuk script. En nu zijn we dus hier. Kijk hoe eng. Het fort. Don't make a sound. Thanks for the ropes you used to hold us down. 'Cause when I break through, I'ma use it to reach the clouds. We ain't coming down. Come on. We ain't coming down. Hey, look, my I finally made it. This world is too damn jaded. My life is just like Vegas. Go big, go home, get faded. Been a prop since 92. Can't shut me down, curfew. And them girls, I take the few. Do what I wanna do. The ones who left behind. Don't tell us how. Don't tell us how.
kijk nou, dit is echt super vet, super eng. Dit is een heel dode omgang. Nee, ik ga er niet in. Nee, nou, ik ben er al in geweest. Nee, van overhoek. Want dan space ik hem, ga ik slaan. Dan ga ik slaan. Nee, het valt echt mee. En ik sla echt hard tegen. Oh my god. Yeah. Dat was echt ranzig. Net op de hoofd zijn dan van die. Fuck, aan die vieze ranzige spullen. Nou, kijk, als je nog een mooie wc wil zien. Ja, mooi. Wat? Hier zo. Zo'n metal boiler of zo. Nee, dat is ziek. Heb je dit net ook gezien? Ja, en kijk, hier is het. Hier is een deur. Het ligt daar. Dit doet mij dus. Heel vrije tijd. Dat is mijn vrije tijd. Hobby. Oh, lekker. Amai. Welkom bij de National Geographic van de spin. De spin zit vaak in het fort van Alsmeer. Dat is zeer spannend. Wow. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Get jazzy on them. You know, this one right here is for the dropout of schoolers, the future cougars, the Mary Jane abusers, the ones that choose to be losers, for the misfit. Super tof. Daarin hebben we natuurlijk gewoon zwarte sokken. Oh, heel sensueel.
In de ook. Ja, dat. Nou, we hebben gewoon een lege boek met vakjes. Met vakjes. In een vakje zit dan ook een hele oude mobiel. Ja, dat kan ik wel gewoon. En daarom is het ook een oude mobiel. Nou, dan zitten we hier. Gewoon in mijn broekzak zit een normale mobiel. Gewoon voor de set als je het wilt. Nou, dan heb ik hier gewoon een hand. Dan heb ik hier gewoon een shirt. Hier gewoon een jas. Prachtig. You said don't make a sound. Thanks for the ropes you used to hold us down. Cause when I break through, I'ma use them to reach the clouds. We ain't coming down. Come on. We ain't coming down. Hey, look, my eye finally made. This world is too damn jaded. My life is just like Vegas. Go big, go home, get faded. Been a prop since 92. Can't shut me down, curfew. And them girls, I take the few. Do what I wanna do. Volgens mij ben je een heel lelijk gezicht aan achteraan het trekken. Nee. Ja, ja. Nee, dat kan niet. Toch, Michiel? Ja. Thank you from the bottom of my heart. From head to toe, from the soul you ripped apart. Voor het 48 Hours project 2013 tijdens het Nederlands Filmfestival heeft Global Film Factory hard mogen werken aan een korte film waar we enorm veel tijd aan hebben besteed. Met een groot aantal vrijwilligers en een ontzettend professionele cast hebben we in 2013 dan ook een fantastische film mogen maken. Met in de hoofdrol natuurlijk de Ruben Crew. De volgende film waar we naar gaan kijken is de korte film Op Slot. Hey, schatje. Ja, het gaat. Het was anders. Het was anders dit keer. Het is goed, je bent bij mij hier. Ga me weer slapen. Je weet dat dokter Moerak heeft gezegd. Ja. Geef me even een moment. Ik beloof je dat ik volledig naar je zal luisteren. Al mijn aandacht is bij jou, oké? Wat er ook in die droom zit, er is een kern die echt is. En ik was erbij toen de psycholoog dat zei. Het begon allemaal bij een groot fort. Ik was 16. Ik rilde. Niet omdat ik het koud had. Omdat ik weet wat er achter die deur ligt. Wat ligt er dan? Mijn grootste angst. Hey, geen zorgen, Achterdijk. We komen je helpen. Nou. Eentje voor jou. Ja. Eentje voor jou. Top. Eentje voor jou. Oh, dank je. Tommy. Eentje voor jou. Thanks, man. En Johannes. Welke wil jij? Ik doe hier niet aan mee. Oh.
Nou, dan is het eentje voor mij en eentje voor onderweg. Dat gevoel dat een droom zo verdomd echt aanvoelt en alles komt zo hard aan. Ik droom niet zo vaak, schat. En het is alsof ze over mijn ziel schrapen en dan wordt het alleen maar erger. Het zijn mijn vrienden, maar zij kennen mij niet. Ik ben anders en het gaat constant door mijn kop. Guys! Hier is het. Elke klap en elke drum doet zoveel pijn. Ik ben er voorbij. Jongens, kijk nou. Gozer, wat doen al jouw foto's hier? Wie ben jij? Herken je jezelf wel? Gijs, kijk even voor de lol. Kijk deze. Kijk dan. Oh, en moet je deze zien. Oh, gast. Oh. Zijn haar daar? Ja. Is hij naakt? Kijk, wat is dit? Waar ben je nou bang voor, man? Wil je niet weten wie je echt bent? Laat me met rust, man. Waarom doe je dit? Je zit gevangen. Laat me met rust! Thank you.
Ik voel dat mijn grootste geheim in de envelop zit. Schatje, wat stond er op dat briefje? In 2013 hebben we natuurlijk nog veel meer projecten aangepakt. Tijdens het Cinekit Festival hebben we met prachtige acteurs en een fantastische crew een film mogen maken onder leiding van Dick van den Heuvel. Met de Global Film Kids in de hoofdrol hebben we een echte mooie Cinekit movie mogen maken. En het resultaat mag er dan ook zeker zijn. We gaan kijken naar de Cinekit movie waar we met veel plezier in hebben mogen werken. Plakband. Zeker niet jullie schuld. Geen zorgen. Het is al helemaal niet jouw schuld, Matthijs. Nee, joh, dat weet ik ook wel. Op de foto lijkt alles helemaal topjes bij de familie Nopjes. Kijk eens hoe blij we lijken. Kijk eens hoe gelukkig we lijken. Maar niets is wat het lijkt. Niets is wat het lijkt. We zijn 12 jaar de baas geweest. En waar zijn we nu? In een verbouwing en een scheiding. In een verbouwing en een scheiding. Precies. En nu? Ben ik de koning. Wij gaan deze familie rechtzetten. Net zoals mijn tante. Met veel geweld. Of zijn jullie misschien al van gedachten veranderd? Jongens, maak me onmiddellijk los, want anders hebben jullie een probleem. En geen zak op, geen zak op. Lief, alsjeblieft. Je vader en ik hebben nu eenmaal besloten. Het is niet je schuld. Ik wilde gewoon een gezinnetje blijven. Oh, jullie zitten zo diep in de chips. Huisarrest. 2 jaar. Minimaal. We hebben meer plakband nodig. Kom je bij me spelen? Maar mag dat wel van je ouders? Ja hoor. Weet je het zeker? Natuurlijk weet ik het zeker. Ik
hebben even wat vriendjes uitgenodigd, mam. Is dat goed? Mam, ik hou van je. Kijk, pap. En nou zonder handen. Ging het ooit om? Is het voor jullie niks meer waard? Voor altijd bij elkaar blijven? Lieve papa, het spijt me voor al die ruzie en schreeuwen. Ik wil je kusjes geven weer. Sorry en ik hou je. Ik denk dat hier ik hou van je had moeten staan. Ik hou van je. Ik ga hier niet aan mee. Liefste mama, ik zal er altijd voor je zijn. Je blijft de mooiste, sorry. En ik hou van jou. Mogen wij heel even een momentje? Onze kinderen zijn gestoord. Die zijn knettergek. Wat voor beesten hebben wij opgevoed? Het zijn gewoon kleine monsters. Je kunt me niet alleen laten met die drie. Nou, hé, 3 dagen in een weekend met 3 van dat soort... Nee, dat ga ik niet opgeven. Dat wordt een hel. We moeten bij elkaar blijven. Ja. We zijn eruit! Ja, we blijven bij elkaar. We gaan eraan werken. Ja, we hebben dus besloten dat we bij elkaar blijven. We gaan er heel hard aan werken. Heel hard. Ja. Dus, Matthijs, wat denk je ervan? Je kan... los? Nou, dan maken we jullie los. Ja. Ja. Morgen. Wat er is er? Naast elkaar, met die schattige pionnen stuk voor stuk. In een huis sterk als een toren, in de wei een paard. En overal de rode lopers naar het geluk. Maar opeens kruipt dan de rot in al het hout. En zwart wordt grijs en wit wordt grijs. En alles wat je doet is fout. En je denkt, ik sta schaakmat. Maar niets is wat het lijkt. Niets is wat het lijkt. Oh, niets is wat het lijkt. Niets is wat het lijkt. De volgende video waar we naar gaan kijken is een clip van een Global Film Kit waar wij enorm trots op zijn. Een acteur in hart en nieren.
De video heet Niets is wat het lijkt. Hier is de clip van niemand minder dan Senna Borsato. De koning en de koningin liep naast elkaar. Met drie schattige pionnen stuk voor stuk. In een huis sterk als een toren, in de wei een paard. En overal de rode lopers naar het geluk. Maar opeens kruipt dan de rot in al het hout. En zwart wordt grijs en wit wordt grijs. En alles wat je doet is fout. En je denkt, ik sta schaakmat. Maar niets is wat het lijkt. Niets is wat het lijkt. Oh, niets is wat het lijkt. Niets is wat het lijkt. Afgelopen jaren heeft Global Film Factory zich mogen verdiepen in het maken van verschillende soorten opdrachten, waaronder korte films. Een videoclip was iets dat tot de uitdagingen behoorde en daar hebben we dan ook keihard aan mogen werken. Durf was het motto en afblijven was de naam van de musical. Het was uiteindelijk een uit de hand gelopen grap. Waar we 200 kinderen verwachten om een videoclipje op te nemen, kwamen er uiteindelijk 1000 aanmeldingen binnen. 1000 danseressen van het heel Nederland dansten in de clip. Durf. Bye.
Global Film Factory heeft afgelopen jaren met fantastische mensen mogen werken. Van acteurs tot vrijwilligers en van technische crew tot mensen die gewoon even langskwamen om te helpen. Global Film Factory is het levende bewijs dat je elkaar nodig hebt om iets moois te bereiken en dat je samen veel meer bereikt dan alleen. Een prachtig project welke we afgelopen jaar hebben mogen maken is een trailer voor een fantastische film. Meer dan 100 mensen hebben belangeloos meegewerkt. Hier is de trailer van Dansen op de Vulkaan. Toen ik klaar was, vroeg ik aan mijn moeder waarom we nooit begonnen met het toetje. Je moet het lekkerste tot het laatst bewaren, zei ze. Goed slapen, anders ben je de volgende dag moe. Hard studeren, dan heb je later een topbaan. Klinkt allemaal heel logisch, toch? Niet voor mij. Ik weet niet of ik wel een later heb. Maar daar laat ik me niet door tegenhouden. Echt niet. Ik was gewoon even moe. Hè, dat weet iedereen toch wel eens? Ja, maar niet iedereen heeft een stofwisselingsziekte, Maarten. Let je wel goed op jezelf? Er komt een periode aan waarin de ziekte voor steeds meer problemen zal zorgen. Waarin Maarten het steeds zwaarder zal krijgen. Hij zal op een gegeven moment in een rolstoel moeten. Kan Maarten wel verliefd worden? Ik heb begrepen dat op de dansschool een heel mooi meisje rondloopt. Ik weet niet wat de toekomst brengt. Dus later begint nu. Dit jaar hebben we met een enorm groot team een hele mooie tijd gehad bij het Nationaal Spanspoormuseum. Met meer dan 75 mensen hebben we keihard gewerkt om een korte film te maken. Global Film Catering verzorgde te eten en er werd zelfs een echte oude trein tevoorschijn getoverd. We gaan kijken naar een making-of van deze dag, gemaakt door de zoon van onze DLP, Galf de Koning. Hier is een making-of gemaakt door de Nielson de Koning, de making-of van de Cinekit film De Droomtrein. Set. Zeer gaaf. Eigenlijk verboden toegang voor acteurs die nog niet mogen, maar zoals wij nu. Dat gaat toch doen. De film gaat over, nou dat ga ik dus niet zeggen. Hier is het script, dat mag jullie niet lezen. Ja, maar het gaat zeg maar, het heeft iets met een station te maken. En een trein. En een trein. We lopen vandaag op de set met 70 man, dat is veel. 70 man. Voor een gemiddelde draaidag voor een korte film dan natuurlijk. En voor onze mooie kleding. Ja, dat is belangrijk. We zien eruit alsof we wakker worden. Ja, het hele idee van het concept van de kleding is dat we net wakker worden. Maar we moeten even stil zijn, want ze gaan opnemen. We gaan even een kijkje nemen.
bus waar dus veel van het materiaal dat je voor film gebruikt allemaal in opgeslagen wordt en wordt meegenomen. En zo reizen we naar elke stuk per stuk per stuk per stuk. Voor elke locatie. En dan is nu het moment aangebroken waarvoor we naar de première zijn gekomen. Het moment waarop wij allemaal hebben gewacht. Moment suprême van deze première. De vertoning van een film, geregisseerd door Dick van den Heuvel. Gefilmd door onze eigen Goof de Koning en met onze eigen Global Film Kids in de hoofdrol. Meer dan 75 mensen die vrijwillig meewerkten. Binnen 48 uur gemaakt en met een waanzinnig resultaat. Het is tijd voor... De Droomtrein. Ben je nou nog steeds wakker? Ga nou alsjeblieft slapen, Ruben. Morgen is een bijzondere dag. Ik heb geen zin om jarig te zijn. Ik ga al helemaal niet slapen. Dadelijk word ik niet meer wakker. Net als oma. Ik heb niet eens dag tegen haar kunnen zeggen. Hey meisje. Waar zijn we? Droom je nooit of zo? Op het slaapstation natuurlijk. We hebben hier een prachtige droomreis in petto. Ik wil helemaal niet dromen. Huh? Kan ik niet gewoon wakker blijven of zo? Nee, jongen, dat kan helemaal niet. Kom, allemaal aan boord. Kom, kom, kom. En achter elkaar. Want we vertrekken zo, ja. En snel. En jij ook, Ruben. Zo, jongen. Zo, machinist 1. Regulateur. Weet iemand hoe ik wakker kan worden? Sorry, maar wij zijn op weg naar spannende dromen. Zo, ik had gisteren een goeie over een blonde. Dit soort dromen zijn niet voor jou.
Weet jij hoe ik weer wakker word? Jezus, wat ben jij lui. Slapen terwijl je droomt. Nee, jij ziet er lekker uit in die gekke pyjama van je. Weet jij hoe ik weer wakker word? Ben je bang? Dromen zijn niet gevaarlijk hoor. Mijn oma is anders gisteren in de slaap gestorven. Misschien had ze wel een hele nare nachtmerrie. Ik weet het niet. Lieber, sorry, dit is niet jouw droom. Jij hebt een veel verrassender droom. Ik wil gewoon wakker worden. Luister, knul. Als jij een verkeerde droom instapt, dan weet ik zeker dat er iets onheilspellends gaat gebeuren. Nachtmerrie. Erger dan dit kan het niet. Lieber. Je huiswerk vergeten, hoor. Dit is geen school. En welk huiswerk? Dit is... kledingskunde. Ruben is een pyjama. Ruben is een pyjama. Ruben is een pyjama. Ruben is een pyjama. Ik droom nog steeds. Ja, jongen. We hebben je nog maar net uit de nachtmerrie kunnen halen. Tinkelbel? Ja, nog maar net. Er wacht een grote verrassing op je. Want morgen ben je jarig. Ruben Rodemond. Ruben Rodemond. Dit is jouw station. Oma. Oh, lievertje. Gefeliciteerd. 12 jaar alweer, hè? Oma, sorry dat ik geen dag heb gezegd. Ik wist niet dat je... Ik wist niet dat je dood zou gaan. Hoe schat het in de toch niks? Ik mis je, oma. Nou, ik mis jou ook. En ik mis je moeder. En dat moet je wel tegen haar zeggen, hoor. En ik weet dat ze zich altijd heel graag flink wil houden. Maar ze mag best een beetje huilen. Ik wil eigenlijk geen verjaardag vieren zonder jou. Dan vieren we toch hier? Kom mee. Zo, lekker zitten. Zo. En dan geef je me nu je rechterarm. Zo, dan moet je dat even goed vasthouden, alsjeblieft. Wat ga je doen? Dat deed mijn vader vroeger ook altijd bij mij. 'S avonds, als verrassing. En als ik dan de volgende ochtend wakker werd, dan wist ik dat het mijn verjaardag was. Wil jij ook een stukje? Kijk eens, alsjeblieft. Oh-oh. De wekker. Je gaat zo wakker worden. Maar oma, ik wil je vaker zien, hè? Het enige wat jij hoeft te doen, is dromen. Lang zal die leven, lang zal die leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Piep-de-piep. Hoera! Heb je toch lekker geslapen? Ik heb zelfs over oma gedroomd. Toch geen nachtmerrie, hoop ik. Nee. Het was juist mooi. Ze zei tegen me dat ik jou moest zeggen dat, ook al laat je het niet merken, dat ze weet dat je heel veel van haar houdt en dat je haar mist. En dat je altijd kan huilen. Nou, vertel haar de volgende keer dat ze ook altijd gelijk heeft. Je mag er best een hapje van nemen. Net als bij oma. Vandaag ben ik jarig, het is niet de eerste keer. Vallen de blaadjes van de bomen
komt die dag terug steeds weer. En mijn haren worden grijzer en mijn rimpels worden diep. Het lijkt de dag een mooie droom, terwijl ik helemaal niet sliep. Dus geef mij er eentje, dan geef ik hem door. Want ik heb er al zoveel gehad, dan leef je toch voor. Voor de dagen en voor jaren, voor alweer een nieuw seizoen. Lieve kind, nog één verjaardag. Oh God, wat ik daar allemaal niet voor zou doen. Droomtrein, een prachtig verhaal geschreven door Paul de Vrijer. Fantastisch geregisseerd door Dick van den Heuvel. En onze geweldige acteurs zijn fantastisch vastgelegd op camera door Goof de Koning. Omdat Global Film Factory films maakt met een sociaal doel, hebben wij voor u nog een prachtig verhaal gemaakt. Een making-of van de Droomtrein. Wij gaan op avontuur in de wereld achter Global Film Factory. En laten u zien dat er een diepere betekenis zit achter de films die Global Film Factory maakt. Als laatste gaan we kijken naar de making-of, gemaakt door de voice-over van deze première, Thijs van het Reven. Met als titel, Samen voor Altijd. Ben je toch een naar, vervelend, slecht mannetje? Vandaag ben ik jarig, het is niet de eerste keer. Vallen de blaadjes van de bomen, komt die dag terug steeds weer. En mijn haren worden grijzer en mijn rimpels worden diep. Het lijkt de dag een mooie droom, terwijl ik helemaal niet sliep. Dus geef mij er eentje, dan geef ik hem door. Want ik heb er al zoveel gehad, dan leef je toch voor de dagen en voor jaren. Voor alweer een nieuw seizoen, lieve kind. Nog één verjaardag. Oh God, wat ik daar allemaal niet voor zou doen. Deze tentoonstelling werd gemaakt in opdracht van het cultureel erfgoedhuis Zuid-Holland. Aan het einde van de 17e eeuw werd de stoommachine uitgevonden. Voor het eerst was er een machine die veel sterker was dan een paard. Komt op de set! Cellen 6, shot 6, take 3. Kan draaien op in. Wat ben jij er dan voor een lul met je ramp op mee? Niet gehoord, ga je het even halen? Hoppa! Wat een
Wat vind je van vandaag? Ik vind het veel te vroeg. Vandaag ben ik jarig, het is niet de eerste keer. Vallen blaadjes van de bomen, komt die dag terug, telkens weer. En mijn haren worden grijzer, en mijn rimpels worden diep. Soms lijkt de dag een mooie droom, terwijl ik helemaal niet sliep. Dezelfde ogen, dezelfde mond, dezelfde lach. We gaan steeds meer op elkaar lijken elke dag. Ik ben zo trots dat ik zo dicht bij jou mag zijn. Ik hou van jou. Ik ken je over nog zo lang als je bestaat. Ik draag je bij me, maakt niet uit waar ik ook ga. Ik zou niet weten hoe het zonder jou zou zijn. Ik hou van jou. Ik hoor bij jou, jij hoort bij mij. We blijven samen voor altijd. Ik laat je nooit alleen, je maakt me blij. Ik hou je vast en laat je vrij. En ik vertrouw erop dat jij nu echt wel weet. Maar stiekem kijk ik toch een beetje mee. Ik hoor bij jou, jij hoort bij mij. Want jij bent ik en ik ben jij. En dat is voor altijd. Samen voor altijd. Ik hoor bij jou. En jij bij mij. Beste vrienden voor altijd. En als ik in de spiegel kijk, dan weet ik dat ik op je lijk. Ik zie de wereld door jouw ogen. Zou ik ook je dromen mogen? Je brengt mij in een supersfeer. Beleef alles weer voor de eerste keer. Ik leef en ik leer en ik ben niet bang. Omdat ik weet dat jij me vangt. Jij bent de man. Ik ben de man. Jij wijst de weg. En ik pak je hand. Van je eerste dag tot je laatste dag. Van je eerste traan tot je laatste lach. Ik draag je in mijn hart dichtbij. Samen zijn ik hoor bij jou. Jij hoort bij mij. We blijven samen voor altijd. Ik laat je nooit alleen. Je maakt me blij. Hou je vast en laat je vrij. En ik vertrouw erop dat jij nu echt wel weet. Maar stiekem kijk ik toch een beetje mee. Ik hoor bij jou, jij hoort bij mij. Want jij bent ik en ik ben jij. En dat is voor altijd. Leven gaat toch veel te snel aan ons voorbij. Maar wat een hoop mooie momenten delen wij. Als ik je nodig heb, dan ben je er voor mij. Ik hou van jou. Ik hoor bij jou. Jij hoort bij mij. We blijven samen voor altijd.
samen voor altijd. Wij danken jullie voor het kijken en hopen op een fantastische toekomst waarin wij samen met jullie nog mooie opdrachten mogen gaan maken. Wij vinden het fantastisch dat je aanwezig was. Global Film Factory dankt iedereen vanuit het hart en we hopen dat we nog vele mooie momenten voor en met jullie mogen gaan beleven. Namens Hans van der Hulst en Thijs Verhoeven dank ik jullie voor jullie komst naar deze première en wens ik iedereen een fijne terugreis. Global Film Factory.